En Serkan is een knockouter. Ik zie hem als een emotionele vechter. Wat zegt dat voor jou? Daar zie ik een mogelijkheid in. Yeah. Op 19 maart is het dan eindelijk zover. Het is dan tijd voor Glory 80 in Hasselt. En we kijken uit naar hele mooie partijen. Want wat dacht je van Jamal Bensadik tegen Levi Richters? En Badahari die krijgt zijn lang verwachte rematch tegen Arek Vorovstek. Maar vele ogen zijn gericht op de Turkse clash tussen Ertuğrul Bayrak en Serkan Özcalian. Ik ben vandaag in Soest, want ik ben ontzettend benieuwd of Ertuğrul net zo ready is als Serkan. Let's go! Icy, ik maak schade, jij weet dit. Je krijgt zes zwaar, gesk facelift. Hap het eerste projectielen door je kap mocht. Mannen gaan super zijn, mannen ontdekken toch. Ertuğrul, 19 maart, een Turkse clash tegen Serkan Özcalian. Is dat iets voor jou om naar uit te kijken? Of misschien toch ergens gek om tegen een Turkse vechter in de ring te staan? Ik kijk er zeker naar uit. Ik heb al 2,5 jaar niet gevochten, dus dit gaat een hele leuke partij worden. The Clash of the Turks, dus dat gaat sowieso spectaculair zijn. En je bent 2,5 jaar ongeveer geleden dat je laatste partij was. Hoe is dat voor jou om weer in dat wedstrijdritme te komen? Ik ga het alleen maar voor mijn voordeel gebruiken. Ik ben er enthousiast over, ik heb er zin in. Net zoals vroeger eigenlijk. Alsof het weer de eerste keer is. En je gaf aan ook dat het enige wat veranderd is, is vooral je mindset. Hoe belangrijk is je mindset? Ja, in de vechtsport überhaupt? Zoals Mike Tyson zegt, mindset en het mentale aspect van het vechten is 80%. Het fysieke aspect is 20% en ik ben het eens met hem. Want hoe is dat voor jou veranderd in de afgelopen 2,5 jaar, na je laatste partij, je mindset? Als je 2,5 jaar stil blijft en je hebt niet om iets naartoe te werken, dan om dan door te blijven trainen, dat vergt heel veel discipline, dat vergt heel veel zelfkennis. En ik ben gaan onderzoeken, ik ben op avontuur gegaan om mijzelf te leren kennen. En deze 2,5 jaar is daar een perfecte gelegenheid voor geweest. Serkan Özcalian, hij omschrijft je als een sterke technische vechter. Hoe zie jij hem als vechter? Serkan is een knockouter. Ik zie hem als een emotionele vechter. En wat bedoel je met een emotionele vechter? Hij gaf eerder ook al aan, hij wil voor de knockout gaan. Hij is agressief en vecht met emoties. Wat zegt dat voor jou? Daar zie ik een mogelijkheid in. Welke versie van Ertuğrul Bayrak gaan we zien op 19 maart in Hasselt? De beste, denk ik. Als jij de voorbereiding nu zou omschrijven, hoe gaat dat voor jou? Het gaat heel goed. Goed op schema. Ik voel me goed. Ik heb geen blessures. Dus ik ben heel erg te spreken over deze voorbereiding. Heel veel ogen zijn gericht op deze partij. Tussen jou en Serkan Özcalian. Hoe ga je om met die druk naar deze partij toe? Ik zonder me een beetje af van alles. Op dit moment ervaar ik totaal geen druk. Ik doe alsof het gewoon zoals elke andere partij is. En neem zoals het is. Ik zie wel, ik ga genieten ervan. Zeker na 2,5 jaar. Wat wil je tegen de Turkse supporters zeggen? Wees er voor ons, we mogen de beste winnen. En we gaan sowieso een hele leuke show neerzetten. Ertuğrul, heel veel succes op 19 maart in Hasselt. Dankjewel.